gasten bij mij aan tafel en die hebben een heel mooi intiem optreden gehad. Je hebt meerdere podia. Eentje daarvan is de Willem Merkstuin. En degene die daar vanmiddag zaten waren Le Guitar Magique. En daarom bij mij aan tafel daarvan Raf en Gijs. Een hele goede middag. Goedemiddag. Hallo. Raf, met jou beginnen. Ja, goede avond. Het voelt nog gewoon als middag helemaal. Want jullie hebben in de zon overgoten tuin een soort privé-oase had je vanmiddag. Ja, denk ik, dat was heel fijn. Gezellig. Ja, zeer rustig. Ja, het is ook wel fijn voor de muziek die jullie maken. Hè? Ja, want, dat is perfect voor zo'n locatie. Ukulele, denk Hawaii. Ik hoop niet dat jullie boos worden, maar ik vind SpongeBob SquarePants helemaal geweldig. En die heeft ook zo'n mooi dat is zo'n beetje het clichébeeld dat mensen hebben van Hawaïaanse muziek. Ja. Wat wij doen is veel ouder en authentieker ook. Dus, hoe komen een stel Belgen dan verslingerd aan iets zo exotisch, zo echt mijlen ver van de Belgische wedstrijd? Een beetje rare kronkels waarschijnlijk. Ik weet het niet. Ik heb altijd slide gespeeld, dus slide gitaar met mijn buisje. Maar dan zo. Hè. Op een gegeven moment werd ik gevraagd voor een groep, The Ideal Husband. En dat was ook geïnspireerd op Hawaïaanse muziek. En dan ben ik daar eens gaan uitzoeken. Dan heb ik gewoon simpelweg een cd gekocht. The Rough Guide to Hawaii. Ja. En daar stond een nummer op dat ik dadelijk fantastisch vond. En dat was I Like You van Sol Hoopie. Dat is eigenlijk een beetje, hoe kan ik het omschrijven? Dat is, de gitarist. Ja, Django Reinhardt op lapsteel. Okay, wat Django inderdaad voor Sinti muziek Maar hij speelt zo. Okay. Ja, ik kan dat hier moeilijk voordoen, maar dat is de gitaar ligt op de schoot. Je legt hem plat en dan... Ja, en dat was, er zat zo één noot in dat hele nummer. En dat was voor mij de perfecte slide note. Als ik er maar aan denk, krijg ik... Wat voor voetbalfans een mooie actie was van Johan Cruijff of zo. Bijvoorbeeld. Dat deed dan met jou. Ja. Ja. Dus jij heel die cd, je dacht ik moet alles weten van die man. Ik moest enkel die noot horen op dat moment. En toen dacht je, pong. Ja, dan gaan uitzoeken Sol Hoopie en de Hawaïaanse muziek, de oude Hawaïaanse muziek van de jaren 30, jaren 20, 30. En is dat er dan nog wel veel, Gijs? Is er gelukkig veel overlevering met... Het is er altijd meer en meer dankzij YouTube. Mensen posten zo 78 toeroplaten. Echt oud? Ja, echt heel oud. En er bestaat niet uitgeschreven op papier. Nee. Dus Raf belde mij op een gegeven moment met de plannen om een boek te schrijven. Hij kon mogen lezen, ik niet. Okay, dus... Een transcriptie van die muziek, daar zijn we aan begonnen, ooit. Maar al snel zijn we meer en meer beginnen spelen. Ja, je moet zich ook spelen om te ontleden. Ja. En stemmingen zoeken, dus allemaal verschillende stemmingen voor de gitaren. Dus hoeveel... En we zijn dat meer beginnen spelen en we hebben een contrabassist bijgevraagd. Ik wil zeggen, dus daarom, Matthias er eigenlijk nog bij. Die er niet, klopt, niet bij is. Maar, En, dus dan, en wat hebben jullie zelf? Hè? Want als we gaan kijken, zo meteen laten we dat ik even zien. Er staan, het is niet één gitaar of één ukulele is voldoende. Wat is de gemiddelde flightcase? Wat zit er allemaal in eraf? Hoeveel hebben? Gemiddeld 5 gitaren de man bij. Ja, ik had er vandaag 8 bij zelfs. Ik had er 8 bij. Ja, met ukulele bij. Ja, mandolines hebben we ook bij. Ja, wat allemaal weer een andere stem is, dat je niet alles weer om hoeft te draaien. Sowieso. Nou, is wel, je hebt ze al, hè, die plastic ukuleles in een leuk kleurtje met een bloemetje erop voor 15 euro. Is het goed om te beginnen? Om te leren spelen is dat goed. Hè? Natuurlijk, er moet wel een beetje stembaar zijn en die intonatie moet kloppen en zo. Dus op zich is dat wel goed om de eerste stappen te zetten. Ja, want dat heb je heel snel. En dan met YouTube kun je al heel snel... ik heb zo'n man thuis. Ik denk, oh, dat vind ik leuk. Dus je hebt zo'n ding gekocht. Dus ik moet nu steeds Muzi Den horen en zo. En Hava Nagila, Hava. Ja, links. Ik ben links, hij is rechts. Dus voor mij moet ik maar ondersteboven halen. Dat wordt helemaal niks. Oh. Nee, maar dus als kinderen denken, oh, dat vind ik leuk. Ja, dat is perfect. Hè. Dat is klein. Dat zijn 4 snaren. Dus we kunnen één vinger in de koop nemen al. Dus dat is echt, dan is het wat minder hard werken dan op een akoestisch gitaar natuurlijk. Maar dan zit hier dus vanmiddag zo met iets wat het gros van de mensen amper heeft gehoord. Wat nieuw is. Mensen kennen die muziek niet meer. Dus, er zijn ook nog weinig groepen in de wereld die dat nog spelen. We waren net aan het zoeken naar de naam van een Japanse groep. Die we persoonlijk kennen. Andere kant uitwerken, precies. Nog steeds ver vliegen. Ja. Ja, in Amerika hebben we er wel een paar. Ja, want jullie hebben, hè, zeg maar, met om toch maar weer even een voetbaldingen. Hè, we hadden net over Wilgret Geneeën, die is toch de voetbalmetaforen die erin komen. Jullie hebben ook, zeg maar, een soort samenwerking gedaan met de Messi van de Hawaïaanse muziek. Hè? De Del Rey heet die dame. Ja,
daar hebben ze mee opgetreden in Dendermonde. Op een jazzfestival ook. Dus dan vliegt zo'n Amerikaanse tuur. Dendermonde. Hello, ja. Dendermonde. Het is niet Lana Del Rey, yes. Nee. Dacht, oh, Lana Del Rey. Oh, dat is een mooie vrouw. Kom er iets heel anders tevoorschijn. Maar hij is een dame die het ook al heel lang speelt. Ja, dat is geweldig. Ja. En leer je dan daar nog iets van? Dat je daar staat te kijken en je denkt, wat doe je? Ja. Dat was een toffe wisselwerking. Ja, ja. Ja. Zal ik hem, ja, langer moet ik kunnen samenspelen of wat ik tegen. Ja. En natuurlijk, ja, maar die heeft wel, ja, die heeft wel de métier en de... Ja. Maar dan vanmiddag zo, en die Willem Merkstuin, dat is wel lekker. Een rustige plek om te spelen voor, hè, dus deze muziek, veel Lille Banjo, wat je al zegt. Dat op de grote markt mag het wat meer power hebben en drugs staan natuurlijk erachteraan. Merkt je al wel van, ik betover hier vanmiddag wel een paar mensen. Met ja, het was veel volk, er werd veel gepraat van achter zo, het was de grote tuin, maar de mensen die vooraan zaten en de kinderen ook. Kinderen vinden dat heel leuke muziek wat wij doen. Dat is zo, ja, dat is vrolijk. Dat is niet altijd even vrolijk, maar dat is ook een beetje melancholisch. Ja, want voor de goede orde is het instrumentaal, hè? Je gaat er niet bij zingen. Heel mooie melodieën gewoon. Dat deed ik trouwens aan Melvin. Ik ben heel benieuwd, want hij heeft hem zo mooi vast. Dus is dit eigen composities of is dit... Er zat één eigen compositie op. En staat hier die perfecte noot ook op af? Ik hoop dat kan aan jou of iemand anders over, om dat te horen, dat weet ik niet. Maar daar streven we naar. Ja, die perfecte noot. Ja, dat kan dat niet uitleggen, dat is een gevoel. Ja. Wordt het een drukke zomer om nog meer die perfecte noot over te gaan brengen aan het publiek? Het mag drukker zijn. Het is niet zo... Ja, we hebben een aantal optredens, maar niet zo... Festivaletjes. We werken toe naar een tweede cd nu. Dat zijn de plannen. Wat we ook veel doen zijn huiskamerconcerten. Dat mensen is ook thuis perfect, gewoon denk ik. Akoestisch spelen, heel intiem. En wat u daarnet zei van die muziek, mensen kennen die niet meer, maar als ze die muziek dan horen, iedereen is gecharmeerd, dat is wel zo. Dus allee, komen die van, ja, ik heb dat nog nooit gehoord. Is het een idee, een soort werkvakantie, dat je even naar Honolulu vliegt of zo? Ja. Met de juiste mecenas is alles mogelijk. Ja. Ik weet ook niet in de verre dat Hawaii zelf nog gespeeld heeft, die muziek. Wel meer de fingerpicking, maar de oude het stijl, verdwijnt, ik denk, ja. Maar we willen ook niet de oude stijl gaan nadoen, we willen ons eigen ding ermee doen. Zo, we werken op nummers, we schrijven eigen nummers. Mm-hmm. Ja, het blijft een zoektocht, het is heel interessant. Met die perfecte noot, Raf Gijs, in ieder geval dankjewel voor een kijkje in de keuken. Ben je nieuwsgierig, zoek ze dus eventjes op Le Guitar Magique en hoe dat er vanmiddag uitzag in de Merkstuin. Hey, dank jullie wel. Mag ik eens houden? De podia waar je eventjes een sfeerbeeld van had, daar was het vanmiddag goed toeven dus met Le Guitar Magique. Dus als iemand ze nog wel koud vinden dat ze richting Hawaii gaan, moet je ze even bellen. Gaan ze heel erg leuk vinden, denk ik. Breda nu.